zou ik de talen van de mensen en van de engelen spreken, maar had de liefde niet, dan zou ik klinkend klokken of een schallende cymbaal zijn geworden. En dan zou ik de gave van voorspelling hebben en alle geheimenissen weten en alle kennis bezitten. Gekregen aan iemand die wil geven. Dat zijn eigenschappen die moeten van binnenuit komen. Tegenpolen moeten elkaar ook ontdekken, uitpluizen. En ik wil je beloven om trouw te zijn in de goede en kwade dagen. De ringen. Ja, maar zo. Benedictus betekent ook gezegende.
En hier moet ik een kleine anekdote vertellen, die vanmorgen aan Paulus vertelde, die jij nog niet weet, en die heel bijzonder is. Toen ze trouwen voor de wet, mochten Anna en ik getuigen zijn. En toen liepen we daarna nog even door de stad. En toen zochten ze een cadeautje, want ze moesten altijd op een dag dat iets bijzonders is. Ze konden eigenlijk niets vinden. En achter in de winkel, in een hoekje van de kast, vond Paulus een lijstje met drie magnifieke, schitterende bladhaartjes. Kegels. Bladhaartjes. En dat heeft een groenachtig goud schildje. Nou, Rijen, ik ging eens even op zoek, omdat op die zeven van jullie vroegen, dat is het geslacht van de Benedictus Kroos. Om hier. Arjen staat altijd een beetje te stralen als hij met Christine praat. Leuk is dat. Ja, leuk. Hè? Oude liefde. Paula en Reijer trouwen vandaag. Nou, het feest gaat beginnen. Oh, dit is wel erg leuk. Oh, dat zijn. Oh nee, dat zijn Gerrit en Kiek. Dit is de zangeres van vanmiddag? Nee. Hij heeft zijn naam genomen. Daas. Heeft zij al wat? Ladies. Dit is de welkomstlady. De mother of the bride. Jodie. Hij mag wel Jodie passeren. Is die bij jou? Dank je hartelijk. Het is gewoon zo vervelend het doorlopen. Rustig aan. We hebben alle tijd gehad. Wat normaal nu Coach of Joyce is het ineens geweest? Het is dit geweest wat super mooi. Hij is goed aan het hè? Ja, dat deed om half uur. Maar de kinderen zijn dat jij toch stiekem gewoon vindt. Verzoekjes voor jullie, dus als jullie verzoekjes hebben, mag naar mij, maar mag ook aan de wet naast mij. Let's twist again.